Mooi, just naar weer een nieuwe aflevering van Clipcar Plus. Joen vanuit Drachten. Ik ben hier bij autodemontagebedrijf Lettinga. Oftewel, gewoon een autosloperij, maar dat mij we net zeggen van Lettinga. En daar neemt Johannes van The Voice of Holland zijn nieuwe videoclip op. Ik zal dadelijk met hem praten hoe het met hem gaat in 2013. Maar eerst maar eens even jaren wat we nog meer doen van Jonne. De Equal Souls bestaan net meer. Daarom gaan wij op bezoek bij Janice, ik wil Janneke Brakels, om u te vinden hoe dat zit. Bij Noorderwien is Damage Justice, de Metallica coverband. En dan krijg je zo'n sneak preview van de nieuwe single van Johannes, Fries en Engelstalig. Maar we beginnen zoals altijd met de allereerste clip van Jonne en die komt van Janice, de formatie van Janneke Brakels. Dit is Song for You. Like only yesterday when I was your girl. Oh, how I know that I never wanna go back to the time, our one-way world. We had some nice years, I thought we had it all, never doubt our love. Oh, how I feel that it's just another memory, a memory of love. I'm singing this song for you, alone in the field where our battle was lost. Smoke rising up, and as I open my eyes, little clouds of trust turning into dust. Oh, now it's been a while since we talked, only our pain left. Oh, how I feel that it takes a lot to heal a memory of love. I'm singing this song for you, alone in the field where our battle was lost. Smoke rising up, and as I open my eyes, little clouds of trust turning into dust. That's why I'm singing a song for you, alone in the field where our battle was lost. Smoke rising up, and as I open my eyes, little clouds of trust turning into dust. Someday, maybe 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 someday. En dat wie Janneke Brakels, My Song for You. En wilst Johannes hier achter mij het eerste begin van zijn nieuwe videoclip opneemt, doe ik wij nog even wat verder in Janice. Het is de formatie van Janneke Brakels en Douwe Talma maakt het een reconstructie van haar muzikale switch. De Equal Souls bestaan net meer. Deze bikkelhudde conclusie matten we helaas loeken. Janneke Brakels wordt bekend bij het grote publiek in Friesland omdat ze met deze Friestalige band Lied wint. En ik mij gaat naar Lied Internationaal. Doe kamer een paar weken lien bij u op de redactie een cd binnen met een foto van Janneke Brakels op de voorkant. Dus die Janice op de cd. En het klonk internationaal. Om alle feiten op tafel te krijgen, moet het van Equal Souls naar Janice transformeren is met Janneke Brakels. Matten we waarom naar een kade midje in 2012. Op Centraal Station Dijnem zit Janneke Brakels.
Wij en de rest van Friesland nog in de veronderstelling dat ze daar zit als frontvrouw van de Equal Souls. In de laatste van mijn studie in Rotterdam wie ik dus aan het schreeuwen. En ik wilde graag wat hulp bij hen. Ik wilde graag een nieuwe band om me heen vormen. En toen wie ik op zoek naar een gitarist. Een paar dagen voor Janneke een nieuwe gitarist zocht, zit ene Raoul uit Den Haag en protte alleenig op zijn kamer met zijn gitaar. Een jaar geleden ongeveer heb ik een advertentie op internet gezet. Omdat ik meer, ik was best wel, ik was veel aan het spelen, maar veel op mijn kamertje. Dus niet echt nog met andere mensen. En ja, als muzikant wil je toch dat delen met andere muzikanten. Janneke zit die juni in Dynam ook even alleenig op internet te ziekjen naar een gitarist. Toen had ik een advertentie op internet gezet dat ik mijzelf als gitarist aanbood, zeg maar. En of mensen daar geïnteresseerd in waren. Maar ik dacht, daar reageert toch niemand op, dus. Die joen pakt Janneke haar telefoon en belt Raoul op. En hij wil wel naar Friesland komen. Als het een afspraak maatje op Centraal Station Dynam, stelt Raoul nog even iets aparts voor. Hij wil wel dat ze hem herkent tussen al die duizenden passagiers die het eventueel uit de trein komen kennen. Wat hij dan heel toepasselijk vond voor Friesland, omdat het hier altijd te koud is. En zei je neem ik wel houtjes mee en dan ben ik goed te herkennen. Ja, ik dacht, Friesland, het was koud toen ook, dus ik denk, nou, ik neem mijn houtjes maar mee, want dan herkent ze me in ieder geval. Janneke zit te wachten op station Dynam. En er is nog iets aparts. De trein waar Raoul in komt, zit net in de dienstregeling. Dat was natuurlijk super spannend en ik had er heel tijd wachten. En van alle treinen die voorbij kwamen, men ziet hij steeds maar net in. Ja, nou, ik stapte die trein uit en ik keek een beetje verdwaasd om me heen, want ik wist natuurlijk ook niet hoe zij eruit zag. Nou ja, hier een te gekke muts op en houtjes bij hem, dus dat is wel heel spannend. Ja, dat was meteen goed. En lange meid, mooie benen, mooi haar. Ik krijg nou wel langzaam het gevoel dat deze reconstructie een heel lang verhaal is van iets wat eigenlijk vrij simpel is. Janneke? Ja, eigenlijk weet ik gewoon een heel saai verhaal. Ik heb hem opbellen, omdat ik wat ideetjes hier en maar de vraag, hey, lijkt het hier wat? Om te gerust te zitten en dat leek hem hartstikke leuk en het klikte supergoed. En sindsdien ben wij Janice. Wat kind dan een muziekje en sfeer zetten in een reportage. Blijkt gewoon een andere studiegenoot te wezen met ze goed mee op zitten kind. De reden waarom ik ooit weer ben begonnen met muziek maken is om eigen werk te maken. Dus dat is toch wel de hoofdmodus. En ik geef ook 2 dagen in de week les. Okay. Het is wel pop. Het is soulvolle pop misschien. Janneke had dus nog haar eerste single uit als Janice. Wat is het verhaal achter die plaat? Dat nummer gaat over een verbroken relatie. En eigenlijk is er net zoveel contact meer mogelijk. En dat wil ik diegene heel graag vertellen. Dat eigenlijk de enige mogelijkheid om nog een beetje te communiceren is door dat nummer te schreeuwen. En om duidelijk te maken zien hoe ik me daarbij viel. Is het autobiografisch? Wel een beetje, ja. Ja. Hoe is het Aaron? Nou ja, het is een verbroken relatie in ieder geval. Dat heeft het er vooral bij houden. Oeh ja, nou dan wie het misschien slimmer west om die reconstructie nou te starten. Maar goed, dat hebben we gewoon. Het valt wel op dat Janneke protte E gaat voor de boorman die het heel tijd voorbij komt. Wat ben de plan? De boorman. Dus hij zegt, ik woon graag zelf. Tijdens die hele goede vraag van Douwe komt de boorman weer even voorbij. Ja, dat verschilt. Sorry. Hey, moeten we de gordijnen even dicht doen of zo? Sorry. Wat de buurman zo uit. Sorry, je ging net zo lekker. Nou ben ik het kwijt. Vorig jaar zomer zijn wij mee geweest met de Horizon Tour. En daar hebben wij dit nummer helemaal vormgegeven. Dus met iemand gingen we daar aan zitten en we gingen met een band gingen we dat optreden daar. Maar we hebben er zelf nog een hele draai aan gegeven en dat uiteindelijk in de studio opgenomen. We hebben eigenlijk de eerste 3 singles al bepaald. En daar met de clips bij komen natuurlijk. En nou, die 3 singles ben we nog lang net klaar. Dat is de bedoeling. Nou, er komt straks eerst in februari een EP uit. Dus er zijn 6 nummers op. En waar dus ik 3 singles opstaan. En daarna hopen we natuurlijk geven voor het album. Haha, nou daar jaren we dus nog wel meer van, Janneke Brakels. Wij van Clipcar houden die op de hichte. Johannes, wat is nou de bedoeling?
Volgens mij wordt er een stukje filmpje dat ik hier in die auto en hier hoe die auto reed en reed. En hij heeft nou die camera even aan het opstellen, dus maar ik sta even aan de kant, want dan moet ik nog wat auto's langs vanzelf. Dus zo direct wel even zien. Ik denk dat dat de bedoeling is dat ik een stukje rieden moet dat hij dat op camera heeft. Waar is deze bak waar, jong? Die is van de maat van me. Die hier deze ergens achter de stal staan. Wat een geweldig ding, jong. Hoe oud is hij? Ja, volgens mij. Ja, wat? 80 dus. Vorig seizoen wienen we nog bij de Fries-Drentse rapformatie Hyperactief. De beatmaker van die formatie, Vince Michaels, die maakt het nou echt dance. En zijn nummer Wrong Party is nou uit bij de louter uitjouwerij Boda Records. En we laten hem zien, want het is de tweede videoclip van Jonne. I'm at the wrong party. Nah, I'm at the right party. Nou, ik zie niet tussen de auto's, maar Johannes Riepma van The Voice of Holland. Johannes, hoe is het, jong? Nou, ik eet wel beestje. De rust weer wat pakt en ja, dat alles het hele sprookje eigenlijk als het ware is weer wat oer. En is het moeilijk dat het in een van heel grut naar toch wel wat liedser is? Ja, de begiste is eigenlijk maar niks. Nou, we zijn een bandje, dus we wisten nou wat van de podiumervaring is dat het is dan wel een beetje. Maar nou ja, dan bouwt het in één keer op. Nou, allemaal het grut. En dan is het nou in één keer weer nog niks en weer op het eigen houtje verder. Dus dat weer het verschil even. Maar op zich vind ik dit mooier. Nou, hoe dat zelf trots Karlien Sprutsen, waar ben je Joet in Drachten? Het is roerkoud. Ja. Dat is het volgens mij ook wel koud. Nou, het is wel lekker fris, ja. Dat markeert dat net al. Maar we ben je zelfs voor de opnames van die videoclip, voor die nieuwe single. Wat wordt dat voor clip? Nou, het wordt echt het is een beetje een internationaal nummer.
Het is net, het is eigenlijk weer eens wat anders. Maar het is met een beetje Amerikaanse stijl, hè. Dus wat autosloopachtig. Ik heb een groot Amerikaan mooi om Jood. En daar hebben we de clip wat mee opgenomen. Was dan van mijn feels. Ik ben net van stil. Viel me als een ster. Laat me zweven midden in de nacht. Midden op het dag. De watten stel ze keer met mij. Togie zat een keer. Dat was meer dan op een naai. En ik voel het heel erg inderdaad wel wat Amerikaanse rockachtig. Klopt het dat? Ja, dat is mijn eigen stijl ook een beetje. Ik ben een gek op zulke muziek. Een beetje Nickelback-achtig, Metallica, die kanten wat op. Wel wat harder, maar we proberen een beetje aan de commerciële kant te blijven. Want ja, deze tijd dat is wel commerciële rock juist volle meer nou. Dus je moet rekening houden met iedereen. Ja, het is net makkelijk. Wat verwachten ze ervan? Ja, ik denk toch, omdat het weer wat anders is, dat het toch mensen wel aardig aan het downloaden gaan van wat alleen jaren wat het nou eigenlijk inhoudt, wat er maken heeft. Komt er een nieuwe plaat? Of komt er een plaat? Er komt een album, komt er, ja. We zijn nu voor de eerste single bij, die komt er in februari. 1 februari komt die uit. Ergens in maart, dat is net precies in het begin, dat weet ik nog net. Maar dan komt de hele cd uit. Dat besluit. Die single. Hast hem opgenomen in het Engels, maar ook in het Fries. Waarom? Nou, in het Fries heb ik hem toch opgenomen. De platenmaatschappij vond het wel een leuk idee. En zelf heb ik zoiets van, dan kan ik toch iets doen om een bedankje van Friesland eigenlijk om de single dus ook in het Fries uit te brengen. Siep van de Ploeg had het nummer van Mies Kreun in de Friese tekst. En het is wel leuk geworden. Zet hem op de dier. Komt goed, bedankt. De naam Damaged Justice doch denken aan protestsongs of verzetsmuziek. Maar nee, het is minder weer. Het is de naam van de Metallica coverband die het kwadlien bij Noorderwien in de studio weer. Maar ik vraag me wel af, waarom spelen ze eigenlijk covers?
We staan in deze bezetting als Metallica tribute naar 6 jaar. De drummer en de gitarist dat zijn broers van elkaar. En daar ben ik weer een neef van. En dus we kennen elkaar al van jongs af aan. En we zijn eigenlijk van jongs af aan ook al met muziek bezig. Ik deelde interesse in Metallica. En toen we hier dus 8 jaar waren, toen hebben we de samenstelling vonden, waarin we nu met ons draaien verder binnen. En de vierde jongen, dat is de bassist, en die is Saïzi Lien, hebben we die erbij kregen. En daarvoor waren we met een deel van de bezetting ook al bezig met eigen werk en Metallica covers. En ja, die Metallica covers, dat die altijd wel ultiem om te spelen. Hartstikke mooi en het publiek kon uit zijn dak. Dus daar hebben we hier een Saïzi Lien bedacht, waarom ben je net een Metallica tribute band? Want het is dus het beste al, vind ik het mooiste dat het En zij is het ontstond. Plus dat als tributeband is het makkelijker om wat leukere optredens te krijgen van wat groter publiek. We zijn op Oerrock stonden en op de Veenhoop Festival. Nou, wie wilt voornamelijk van de optredens hebben. Metallica, hij is vrij simpel, had simpele nummers, goed kunnen nummers. En er zit wel wat complexiteit in de gitaarriffs. Maar de beeldschap van de nummers is vaak heel simpel en heel duidelijk. En de hart van het gevoel. Ja, wat we doen is prutten op internet op zoek naar wat doet Metallica om dat geluid te krijgen. Wat is nou belangrijk? En dan haast inderdaad met types versterkers. Nou, daar ben we nou wel heel fier mee. En ook gitaren, maar ook een beetje de manier van spelen. Dus we zullen wel prutten naar hoe Metallica het doet. En qua apparatuur en qua spelen. En nou is presentatie is ook nog belangrijk. Dat is dan het laatste stukje nog. Dus we proberen die hele Metallica ervaring uit te brengen. En daar is alles een onderdeel van. Nou, dat toch maar net. We gaan naar de stemmerij, want hoe hast jou stemt de oranje weekend? Nummer 3. Pieter Wilkes en braasband De Bazuin, my Freun. Freunen ben de rinse volle soorten. Een vierenkunde, een oude leefde, een camera. Nummer 2. Cool Quest, my It's the Cool Quest. En een nieuwe nummer in deze week. Viraldo, my Without You. Nummer 1. Deze week kun je stemmen op Janice, My Song For You. I'm singing this song for you. Vince Michaels, My Wrong Party. I'm at the wrong party. En Viraldo, My Without You. Komende sneur weer naar Clipcar Plus. Om te weten welke clip de meeste stemmen kregen had. Maar we doen nog volle meer sneun. Zo zijn we bij de rappers RB en BA. Die halen in één dag maar liefst 15.000 hits op YouTube. En in de radiostudio van Noorderwien is Martin Korthuis de gast met zijn band. Ik zou zeggen, Sjen, sneun, nee.